Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Houtman en de Vogel, Makelaars met Piet, Groene Hart Leerpark, Junis Kinderopvang, Hoogvliet Supermarkten en Stichting Max. Hallo jongens en meisjes, leuk dat jullie er weer zijn bij een nieuwe aflevering van het Alphen Sinterklaasjournaal. We hebben weer een hele hoop te vertellen. Maar laten we eerst een kijkje gaan nemen op de stoomboot. Ik ben benieuwd hoe ver ze al zijn. En het is de pakjesboot, dus je weet het maar nooit. Ja, dat is wel een idee. Maar hoe krijg ik die bever in die tutu? Ik schrijf hem toch maar even op. Hey, Romantipiet. Wat hoor ik nou? Een bever? Oh, hey Pietje letterlijk. Nee, ik probeer een plannetje te bedenken om de Sint aan de vrouw te krijgen. Oh, maar dat is toch heel simpel, Romantipiet. Daar heb je helemaal geen bever voor nodig. Ik ga wel even naar de inpakpiet om plakband te halen. Dan kun je de Sint plakken aan wie je wil. Nee. Kijk, dat zo bedoel ik het natuurlijk niet. Ik moet nog een vriendin voor de Sint gaan zoeken. Oh, dus de Sint is een vriendin kwijt. Dan help ik wel even met zoeken. Begin jij boven, doe ik beneden. Nee, zo bedoel ik het ook niet. Rustig maar, er is niemand kwijt. Ik moet nog een vriendin gaan vinden voor de Sint. Oh, dus je bent iemand aan het zoeken die nog niet gevonden is. Nou, dat duurt dan nog wel even. Ja, zo kan je het natuurlijk ook bekijken. En inderdaad, ik ben al wel een poosje bezig. Nou, dan help ik toch gewoon even. Oh, dat is heel aardig van je. Zullen we maar gelijk verder gaan? Ja. Een Pietje letterlijk. Ja, dat kan ook natuurlijk. Volgens mij is het wel een heel goed gekozen naam, want dit Pietje neemt echt alles heel erg letterlijk. Ik ben ook benieuwd of ze de Romantipiet een beetje kan helpen. Nee, Pietje letterlijk. Als ik zeg dat ze uren in elkaars ogen moeten staren, dan bedoel ik niet dat ze naar de oogafdeling van een ziekenhuis moeten gaan. Maar juist dat het een heel romantisch en gezellig dinertje is. Oh, zeg dat dan. Maar kan je me nog even uitleggen met het dinertje, hè? Ja. Waarom verplaatsen ze zich dan steeds? Ze kunnen toch gewoon beter in één grote zaal eten in plaats van in vijf gangen? Ik denk dat het misschien wel beter is als je even niet hier bent, oké? Oh, oké. Is goed. Dan ga ik nu even niet hier zijn. Ja. Zo te zien heeft Romantipiet het er ook maar zwaar mee om alles uit te leggen. Nou, maar hopen dat ze toch nog iets hebben kunnen verzinnen. Het lijkt me trouwens nog best moeilijk. Een manier bedenken om een vriendinnetje voor Sinterklaas te zoeken. Maar goed, we komen straks wel even terug bij de Romantipiet. Er is altijd heel veel te zien op de pakjesboot. Ik wil nog even ergens anders gaan kijken. Wow, stoor Piet. Wat ziet de boot er anders uit als die paard? Waar had je me wel eens mogen vertellen? Nou, dat wens wel hoor. Maar goed, met wie moesten we nou eens iets bespreken? Ik snap er niet veel van als ik eerlijk ben. Nou, je bent natuurlijk niet helemaal met toestemming van de Sint op de boot. Dus eigenlijk moeten we je hier wel ergens gaan verstoppen. Dus ik dacht, daar kunnen we wel wat hulp bij gebruiken. Oh, oké. Van wie dan? Van mij, denk ik. Oh, hallo. Ah, Fixpiet. Goed dat je er bent. Zoals je ziet heb ik een klein probleempje. Nou, zo klein ben ik nou ook weer niet, hè? Ja, zoiets had ik al gehoord, inderdaad. Je moet deze dondersteen ergens verstoppen op de boot? Klopt helemaal. Zou jij iets voor ons kunnen fixen? Dat lijkt me wel makkelijk. Loop maar even mee. Oh jee. Ja, dat is waar ook. Niemand mag natuurlijk ontdekken dat Mini Piet aan boord is. Volgens mij zag ik weer een nieuwe Piet. De Fix Piet. Die regelt allemaal dingen. Of fixt allemaal dingen in dit geval. Zullen we eens kijken wat ze nu aan het doen zijn? Ik denk dat dit zo wel moet gaan lukken. Goed gefixt. Daar ben je de fixpiet voor natuurlijk. Ja, ik vind helemaal niks. Wat zeg je? Ik vind helemaal niks. Wacht even, Mini Piet. We verstaan er niks van. Zo, dat is denk ik beter. Wat zei je allemaal? Dat ik het maar niks vind. Ik zie amper wat in het berenpak. Ja, maar Mini Piet, zo kunnen de Sint en de andere Piet hier in ieder geval niet herkennen. Precies.
Want als je wordt ontdekt, je weet het. Stuurpiet keert zo de boot. Reken daar maar op. Dat is waar. Ik heb het stom over mij weer hier dan. Bedankt, Fixpiet. Geen probleem hoor. Je weet het, hè? Lukt iets niet, vraag het Fixpiet. Een berenpak. Wat een goed idee. Het is in ieder geval wel effectief. Dat moet de Fixpiet nageven. Nou, het is ook nogal een pakkende slogan. Lukt iets niet, vraag het Fixpiet. En als we het toch over catchy zinnetjes hebben, kom er maar in met de dagelijkse Sinterklaastip, René van het NPC. René van het NPC. René van het NPC. Hallo jongens en meisjes, vaders, moeders, opa's en oma's misschien wel. Welkom bij deze eerste aflevering van René van het NPC. Ik ga jullie met allerlei tips door deze moeilijke Sinterklaasperiode heen loodsen. En mijn eerste tip gaat over lampen. Grote staande lampen. Je kent ze wel. Misschien hebben jullie ze ook wel in de woonkamer staan. Als jullie zo'n grote staande lamp hebben, zet hem dan vast of zet hem voorlopig even weg. Want als Sinterklaas en de Zwarte Pieten komen strooien bij jullie in de huiskamer, sommige pieten strooien wel wat wild en dan valt zo'n lamp misschien wel om. En voor je het weet valt zo'n lamp dan om in jullie aquarium. Dat wil je toch niet hebben? Dus de tip in het algemeen is, hebben jullie een grote vrijstaande lamp, zet hem weg of zet hem vast als de Sinterklaas en de pieten bij jullie komen strooien. Nou, tot zover mijn tip voor vandaag. Want René van het NPC. René van het NPC. Catchy. Als we René toch niet hadden, wat een goede tip zeg. Als we nou al zijn tips allemaal goed opvolgen, dan komt het vast allemaal helemaal goed voor de Sinterklaasperiode. Dan komen we die heel veilig door. Maar laten we eens gaan kijken bij de Romantipiet. Misschien heeft die ook nog een goed idee. Ja, dit zou wel eens kunnen worden. Een goed plan, al zeg ik het zelf. Opietje letterlijk, kom eens hier. Jerry. Ja, dat klopt. Want ik zou graag willen weten wat je van een plannetje vindt. Nou, ik vind plannetjes over het algemeen best wel goed. Ligt er natuurlijk aan hoe ze verlopen. Mm-hmm. Maar ik ben over het algemeen best blij met plannetjes. Ja. Zo goed? Ja, nee, zo bedoel ik het niet helemaal. Ik wil graag weten wat je van mijn plannetje vindt. Oh, zo. Ik luister. Okay. Nou, ik denk dat we iemand moeten gaan vinden die een groot romantisch gebaar gaat maken voor de Sint. Hoe groot dan? Ja, echt heel groot. Wow, dat is echt vet groot. Maar hoe maak je zo'n gebaar dan? Ja, dat is wel lastig om uit te leggen. Nou, ik denk dat ik het wel weet. Gewoon zo! Oh, oh sorry, nee, dat was echt niet de bedoeling. Oh, oh, laat zien, laat zien, laat zien. Oh nee, dat ziet echt niet goed uit. Nee, ik moet even de zusterpiet halen, denk ik. Het schiet op mijn neus. Maar ik moest toch de zusterpiet halen? Het schiet op mijn neus, het doet zo'n zin. Oké, wat jij wil. Oeh, dat zag er pijnlijk uit, zeg. Nou is maar hopen dat Pietje letterlijk snel terugkomt met de zusterpiet. Maar volgens mij begreep ze het niet helemaal. Laten we snel eens gaan kijken hoe het gaat met Romantipiet. Wow, laat haar opschieten. Oh, kijk, daar ben je. Oh, wat doe je nu? Jij zei schiet op mijn neus, dus dan doe ik dat en dan is het weer niet goed. Ja, maar ik bedoelde schiet op, want mijn neus is heel erg zeer. Want jij sloeg op mijn neus. Oh, maar dan ga ik toch even de zusterpiet halen. Ja. Hou jij je neus vast? Ja, ik loop gauw gewoon met je mee, want... Maar mij mankeert toch helemaal niets? Oeh, die Pietje letterlijk maakt er, letterlijk, en figuurlijk trouwens ook, een zoortje van. Dus iedereen is gewaarschuwd. Als je iets tegen dit Pietje zegt, moet je heel duidelijk zijn met wat je bedoelt. Want anders kan het nog wel eens in de soep lopen. Niet letterlijk, maar je snapt hem. Nou, laten we eens gaan kijken bij de strooipiet en bij Minipiet. Zou die dat berenpak nog aan hebben, denk je? Fixpiet is weg. Mag het hoofd nu eindelijk af? Nee, natuurlijk niet. Wat moeten al die andere pieten wel niet denken als ze jou ineens zien? Oké, maar mag ik dan wel een rondje lopen of zo? Een rondje lopen? Hoe moet dat eruit zien als er hier een panda over het dek loopt? Natuurlijk kan dat niet. Dat is waar. Zeg, strooipiet, tegen wie praat je? Ik praat tegen niemand. Ik ben hier gewoon helemaal alleen. Dat slaat dan toch ook nergens op? Kan je anders die beer even meenemen naar de inpakpiet? Dan kan ze hem inpakken. Die beer? Ja. Wie? Mijn rug dan? Nou ja. Zei je wat, Strooipiet? Ik zei, nou ja, dan nemen we die weer wel mee. Oh, mooi. Want zoals de plantpiet altijd zegt, een niet ingepakte beer is maar een half cadeau.
Die Plan Piet-wijsheid kende ik nog niet. Nou, het is niet zijn beste werk, maar in dit geval wel heel toepasbaar. Dat is waar. Maar als die beer zo zwaar is, moet je even helpen. Heb je last van je keel? Nee hoor. Ik maak soms af en toe wel eens een geluidje. Oké, misschien moet je zo even naar de zuster Piet, die heeft er wel wat tegen. Maar moet ik even een tilletje geven? Die beer? Nou, ik denk dat wel gaat lukken. Ik denk dat ik die zelf wel maak. Ik denk zelfs eigenlijk dat die misschien wel zo licht is dat ik hem heel goed moet vasthouden. Omdat hij anders misschien wel overboord waait. Oké, nou helemaal mooi. Zoals de Blempie dat het zegt. Nou, een, zo is een het lamp, als je een lamp in een beer. Hey, Strootjes, kom eens even hier. Wat is er, Piet? Dus jij vindt mij te zwaar? Oh, wat een stel is ze toch, zeg. Gelukkig werd Mini Piet niet ontdekt door de Orde Piet. Hij zou uiteraard direct naar Sinterklaas zijn gerend. Nou ja, voor nu zijn we weer helemaal door de tijd heen. Meer tijd hebben we niet. Voor nu bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie morgen allemaal weer afstemmen. Of via de computer kijken, alfasinterklaasjournaal.nl, naar een nieuwe aflevering. Bedankt voor het kijken. Doei! Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Houtman en de Vogel, Makelaars met Piet, Groene Hart Leerpark, Junis Kinderopvang, Hoogvliet Supermarkten en Stichting Max.